het is gewoon een spannende dag, dat is net omschreven. Dat doe je het voor. Als 6 december binnen 300 hingsten wie naar de eerste bezichtiging, dat blowen 100 bloeden van uur. En dan zit je bij de laatste 100 en ik naar beide zelf vakt. Ja, dat is gewoon bijzonder. Dat. Het doel is toch om een eigen dekdienst te hebben en daar doe je het voor. Het is een heel traject, maar daar doe je het wel voor. Maar nou is het uit in hand. Nou is het uit mijn hand, maar dat komt goed, maar Peter. Ik zit er net doorheen. Ja, dit is wel het moment. Je gaat aan de taal werken, nou maar het loslaten. Ja, ik heb niks meer doen. Jij moet goed rennen, dat is de enige waar je naar sturen kan, maar voor de rest nee. Ik ben Abe Bronsma, kom uit Witmassen, 38 jaar. Voor mij is het hobby, ik wil een beetje uit de honger doen. Het 20 jaar geleden is begonnen, toen heb ik een valse van een paar gekregen. En daar is het maar begonnen. Daar ben ik maar begonnen te vakken. Ik ben oren bijgekocht, de mindere hinders bij verdienen. En zo ga je de beste oer en daar vak je weer maar verder. En nu staan we weer met 2 hingsten. Zet hem op, jongen. Deze tweede bezichtiging gaan we kijken naar hengstnummer 197. Totaal is nummer 197 nu. Nummer 197, die nummer 187. Zond van Johannes 484, gevolgd de Gewoon Sportberry van de hengst Rindert 406. Fokker Eglaan aan Broodsbaan in Witmassen. Peter, even stappen. Stappen? Ja, even stappen. Oh. Hoe gaat het? Heel best. Ja? Ja, liep me heel best, ja. Dik tevreden. Nu is het de jury, de oude. En weer een koers van nemen dat het echt goed gaat? Ja, een stukje erop rennen, achter zitten, voor hem heen. Ja, dat word je, ja. Daar gaat het dan. En dat dier er, daar ben ik blij mee. Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van groep 8, 192. Deze krijgt een uitnodiging voor de volgende ronde. Nummer 197 krijgt een uitnodiging voor de volgende ronde. Papi, gefeliciteerd. Top, mooi, stap verder, geweldig. Wat wezen? Ja, dankjewel. Dat doen we het voor, hè? Nou, die oren even, maar dit is wel hartstikke mooi. Ja, je bent blij mee. Dank je, jongen. Ja, dan hopen ze het dan wel vanzelfs. Natuurlijk hoop je dat. Ja, het moet nog maar even. Maar het lukt. Dit kan wel eens een hele mooie mitje worden. Ja, nou eerst nou al. Kan ook 2 uit 2 worden, hè? Dat kan, daar geef ik van. Dames en heren, u ziet binnenkomen nummer 238, hengst nummer 238. Ja, dames en heren, krijgen we dan de uitslag en daar kunnen we in die zin er kort over zijn. Dus ze krijgen allemaal een uitnodiging voor de volgende ronde. Dankjewel. Mooi. Dit is een topdag. Ja, dit is topdag, dat kan het beter. Absoluut niet. Ik heb er geen woorden van. Mooi. Ja, je doet dan al die heren voor. Ja, daarom, dat bedoel ik. En dat is al leuk. Jij bent er dan hebt, maar Safi, je bent maar weg. En dat is mooi. Hoe zijn we hier op drinken? Nou, Piekenveld denk ik. Ja, overal. Ik shirt hem niet. Ja, klopt. Mooi.
dames en heren,